De piratenhoed van Zwartbaard. De piraat Zwartbaard was een stoere zeerover die voor niets en niemand bang was. Hij droeg met trots zijn piratenhoed, een enorme zwarte hoed met een grote veer. En die hoed van Zwartbaard, die kan jij ook maken, zodat je voor heel even een echte stoere piraat bent. In dit piratenpakket zit zwart en wit papier, een patroon. En ga je het patroon op het zwarte papier leggen, zodat je je piratenhoed kan uitknippen. Als hij uitgeknipt is, ga je de zijkantjes dichtnieten of dichtplakken. Het wit papier is om de botten, die je dus op de foto ziet, op de piratenhoed te maken. Wat missen we nu nog? Een mooie veer. Die zit ook in het piratenpakket. Plak de mooie veer maar op je piratenhoed. En jij bent een echte stoere piraat. Maar wat is een piraat zonder schat? Deze schat kan je zelf maken. Je hebt nodig een eierdoosje, verf of je stiften of iets waar je het eierdoosje mee kan versieren. Je gaat er leuke dingetjes in doen, geheime spulletjes en je gaat deze schat verstoppen. Verstoppen op een plaats waar niemand hem kan vinden. Maar om te weten waar dat je hem verstopt hebt, hebben we er een schatkaart bij gestopt. Kijk, en op deze schatkaart kan je precies aangeven waar je je schat verstopt hebt. Als je dan met je vriendjes op piratenjacht gaat, kan je via deze schatkaart je schat terugvinden. Als volgende opdracht gaan we piratenvriendjes maken. Kijk maar eens goed. Je hebt daarvoor nodig een wc-rolletje, of 1, 2 of 3, vouwblaadjes, stiften, plak en een schaar. Ga de piratenvriendjes maar eens maken. Zo moeilijk zijn ze niet. Als de piratenvriendjes klaar zijn, vind je in het pakket ook nog een kleurplaat. Die gaan we nog inkleuren. Dat kan jij vast wel. Omdat jij zo goed je best gedaan hebt, vinden wij jou al een echte piraat. En verdien jij een piratendiploma. Gefeliciteerd. Zet je naam er maar gauw op. Doei!